hem een kaart. Ik schrijf hem hoe het met me gaat, een goed gelijk zijn paard. Ik maak een soort van grapje over mijn zak van Zwarte Piet. Maar Sint heeft het dan blijkbaar druk, want antwoord krijg ik niet. Wanneer ik op vakantie ga en toch in Spanje ben, dan rij ik even bij ze langs omdat ik ze heel goed ken. Helaas, helaas is Sint nooit thuis, al soms een Zwarte Piet, die trouwens in zijn vrije tijd opvallend bleekjes ziet. Sinterklaas! December krijg ik al een kleur. Ik weet dat me te wachten staat een schimmel voor de deur. Ik heb wat drank in huis gehaald, ontvang ze met een lied. Maar het ene jaar drinken ze wel en het jaar daarop weer niet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Marsepein, pepernoten, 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 pepernoten. Sinterklaas, dan stuur ik hem een kaart. Ik schrijf hem hoe het met me gaat, een goed geluid zijn paard. Ik maak een soort van grapje over de zak van Zwarte Piet. Maar Sint heeft het dan blijkbaar druk, want antwoord krijg ik niet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Yeah.
En daar heeft Sint allemaal cadeaus meegebracht. En allemaal even stilzetten, maar daar ga ik iets over vertellen. Ik heb die cadeaus meegebracht en jullie krijgen allemaal een cadeau. Wachten totdat het antwoord is. Zo, ik ga naar de stad. Wij zijn al met de auto. Jullie moeten naar de stad. Bart Boom is 4 jaar en die gaat voor mij wel een lied zingen, denk ik. Bart. Ja, probeer maar eens bij mij. Lied zingen. Sinterklaasje hoort onder, gooi wat in mijn leeflektonde, gooi wat in mijn laarsje, dank je Sinterklaasje. Applaus, ja, applaus. En een cadeau heb ik. Op Bart Boom, hè. Op Bart Boom. Ja, Lisa. We willen graag Lisa Kiewicz even zien. Oh, hi, Lisa komt nog naar. Zo, Lisa die is al 5, hè? Heb jij mooi gesnikt? Zo, en mooi geworden, hè? Ze doet graag paardrijden, net als Sinterklaas van Hintro, hè? Ja. En die heeft een eigen paard nog wel, weet je maar. Jurgen, ja, dat staat niet. En doet graag dansen en spelen. Wat voor liedje ga je dan altijd zingen? Van K3? Ja. En jij gaat ook naar zwemles. Heb je al een diploma? Ja? Ik bad je blauw al, wat goed zeg. Zo. En bij welke juf zit jij? Juffrouw Pia, dat is een juf. Hè? Ja. Zo. Heb je al een cadeau voor die zakje? Wil jij mij tussentijd doen? Sinterklaas dat hoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Nou, knap hoor, applausje hoor. Krijg je een cadeautje? Wat een feest, hè? Dankjewel, Piet. Lois van Dungen, goed zo, dankjewel. Hi. Zo, jij bent ook 5. Ja, zit ook op school al, hè? Toch? Jij doet graag knutselen, hè? Wat knutsel jij dan in elkaar? De boot van Sint? Ga je wel eens een boot knutselen en plakken en knippen? Ja, hè? En kleuren, zo wel weer goed. Witte lijntjes zie ik hier. Goed hoor. Je zit al op zwemles en je bent een vrolijk en een lief meisje staat hier. Dat is toch wel fijn, hè? Want ze zijn hier niet allemaal even lief. Maar jij wel. Zo? Nou, misschien hebben ze voor jou ook wel een cadeau. Wil jij een cadeau? Ja? Piet? Oh, alsjeblieft, schat. Heb ik nog een handje bij jou? Zo. 1, 2, spreek. Ja, goed zo. Dan wil ik Manon Teunissen even zien. Manon Teunissen. Hi, Manon, ook al zo mooi gesminkt. En allemaal glittertjes in het haar, zeg. Jo, wat prachtig ben jij, zeg. Lijkt wel een prinsesje. Toch? En jij bent ook al 5. Ook al op school, denk ik. Toch? Houdt van knutselen en buitenspelen met vriendinnen. Heb jij veel vriendinnen? 5 denk ik, hè? Misschien wel meer. Ja. Zo. En jouw juf? Heb jij een lieve juffrouw? Ja? Maar wanneer leer je nou een liedje zingen? Ja, kun je mij een liedje zingen? Allemaal luisteren, hè? Sinterklaasje, bolle, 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 gooi wat in mijn lege, lege tonnen, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Applaus, want dat is wel knap hoor. Toch, Piet? Zo. Kijk eens. Alsjeblieft. Dan wil ik Laura van der Water even zien. Hi, Laura. Ik krijg jou wel een hand, hè? Ik zie wel een ander handje. Ja, die is mooi. Zo, hé. Kijk eens.
dankjewel. Dan hebben we toch hele mooie Laura hier staan. Zeg Laura, jij houdt van kleuren en van kleien. En doe je nog wel eens een paard krijgen? Nee, ja, dat doet nog niet zo goed. Hou jij niet van paarden? Nee. Sinterklaas, jammer. Jij niet, hè? Maar je bent wel altijd vrolijk en je altijd verhaaltjes naspelen zoals Alice in Wonderland. Zo. En dat lukt goed. Niets, hè? Zo, hé. 5 jaar oud, houdt van kleuren en kleien, dat is toch wel knap, hè? Heb je van Laura ook een cadeau, Piet? Kijk eens, wat een harde werk van jullie. Dankjewel. Alsjeblieft, Laura. We willen Chris Parijs even zien. Chris Parijs. Die ken ik ook. Ken jij die ook? Ja. Daar komt-ie. Chris Parijs, heb jou een handspring. Zo, jij bent gegroeid. Echt wel groot geworden, kom je naast me staan. Zo, kan ik een beetje beter voor jou lezen en dan kunnen ze misschien een foto van jou maken. Hè? Jawel. Jij bent 5 jaar en je houdt van voetballen. Bij wie zit jij in voetballen dan? Lijntjes en boys. Zo. Kleuren, kun je ook mooi binnen de lijntjes natuurlijk. Hè? Ja, dat gaat wel lukken. En vrij zwemmen. Maar de zwemles zelf vinden niet zo leuk. Nee, maar je kunt al zwemmen dus. Dat is toch wel knap, hè? Ja, dat is wel knap. Kun jij dan ook een lied zingen, hè? Chris. Gooi wat in mijn lege donder. Gooi wat in mijn laarsje. Dank u, Sinterklaasje. Zo. Tempo is nog beter, Piet. Alsjeblieft, jongen. Jenny Kuis. Jenny, hallo. Ja, voor jou een handje en een high five. En een high five. Zo, ja. Zo, en die is 2. 2 jaartjes al, hè? En die heeft al een keukentje. Doe je met een keukentje spelen? Koffie zetten? Thee zetten? Voor mama en papa, hè? Ja? Zo, Jenny. Heb je nog geen speelgoed thuis? Ja? Heb je nog meer speelgoed thuis? Zo, zie je ook Sinterklaas liedje? Ik kom nou bij Sinterklaas liedje zingen, dat is wel een liedje. Nou, Sinterklaas, gooi wat in. Heel goed gedaan. Ik heb het niet ook, hè? Alsjeblieft, het is een gewoon liedje, hè? Ja. Maar ja, wat oké. Goed zo. Een echte hulppiet komt eraan. Ik kan het eigenlijk best wel gebruiken. Zo, we zien er knap uit. Nou, mama mag mee hoor. Ja. Zo, Levi. Jenny Kuis is dit. Nee, Levi van den Berg. Is 4 jaar. En hij houdt van Playmobil en Lego spelen. Hij speelt ook graag buiten. Ja. Het is nu ook lekker weer toch, hè? Ja, mag je zelfs weer gaan met spelen? 3 maanden. En die is 6 jaar. Ja. Hij doet wel ook al bij de blaadjes. Ja, ja. En, maak je nou eens een doelpuntje? Doe dat niet wel, hè? Ja, anders wordt het slecht gesteld op de blaadjes. Ja. En hij doet ook graag zwemmen in het water. Ik kan het niet bloot. Nog niet. Dat is de enige nee, hè? In het gele bad was toch al heel ver, toch? Ja, natuurlijk. En jij in het groene. Hey, heb je voor deze ook een cadeau? Oh, kijk eens. Zo, Dave. Diamond Dame. Wil ik zien. Diamond? Ja. Ja, mag wel. Kom maar. Cadeautje halen, toch? Cadeautje halen. Mama mag mee. Mama mag mee. Mama mag mee. Hé,
ik voor jou een uitdaging? Kan ik voor jou een uitdaging? Je bent heel high five. Ja, niet zo. Zo is het. 6 jaar. Oh, nee, 2,5 jaar. En houdt van zingen. Ik vind zingen, hè? Ja. En dvd's kijken. En je scherp op auto's. En op rijmobiel. Dan ga je naar ik, kom dan maar even. Jongens, laat je paardje maar dansen staan. Kunnen we hem helpen? We zingen en we springen en we zijn zo blij. Want we zijn geen stoute kinderen. En we zingen en we springen en we zijn zo blij. Want we zijn geen stoute kinderen. Ja, cadeau heeft hij echt niet. Heeft hij echt niet, dat is niet. Oh, cadeau. Ja, en die ook wel. Alsjeblieft, kerel. Doei. Tuurlijk. Doei. Zo. Jannik en Tristan Ilo. Met dubbel L. Dit is Tristan, denk ik, toch? Hé, hey, kerel. Dan ben je een mooie zwarte piet. Een beetje wit nog, hè? Mooi, hoor. Die kunnen wij wel gebruiken, toch? Hé, hey, jou ook al een zwarte piet in het wit. Mooi, en hij heeft de zak al bij, hè? Kunnen mooi de pepernoten nemen, toch? Ja, natuurlijk. Zo, zeg. En jij bent 5. En hij is 2. Goed, zeg. En jij houdt van voetbal. En jij houdt van zwemmen. En dat doe jij ook. Ja. Sinds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons in die commercie. Zie je Lieve Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. Bij mij.